Stomen is de beste manier om je groenten te bereiden. Het heeft eigenlijk alleen maar voordelen. Je groentjes blijven mooi van kleur, ze behouden ook alle vitamine en mineralen en je hoeft geen vetstof te gebruiken. Dus als je je inname van vet wat wilt verminderen, is stomen ook zeker een goede methode. Maar hoe geef je nu wat extra smaak aan die gestoomde groenten? Wel door gebruik te maken van kruiden en specerijen. Peper en zout zijn de meest courante, maar je kan ook gebruik maken van allerlei kruidenmixen of Provençaalse kruiden. Ook heel wat zaden kunnen extra smaak geven. Denk maar aan komijnzaad of aan venkelzaad of mosterdzaad. Dat is ook heel lekker. Daarnaast kan je ook verse kruiden gaan gebruiken, zoals basilicum of tijm of munt of gember, koriander, noem maar op. Naast groenten kan je ook vlees en vis gaan stomen. En op de website van Libe Lekker staat een heerlijk recept van gestoomde tongrolletjes, afgewerkt met een toets van citroengras en oregano. Een super lekkere, verrassende combinatie.